De Campus Supermarkt die op 3 april opent in het Erasmusgebouw gaat geen alcohol en tabak verkopen. Ook niet tijdens de uren dat er in het cultuurcafé wel getapt mag worden. Een gedeeltelijk alcoholverbod zou volgens uitbater Spar niet te handhaven zijn. Wel zal er alcoholvrij bier verkocht worden. En kunnen klanten gratis gebruik maken van een tappunt voor kraanwater. De Spar University, zoals de groeiende campustak van de supermarkt heet, gaat zich richten op gezondheid. Verantwoorde producten gaan opvallen in de schappen. Er gaan verse sap aangeboden worden, maar ook verschillende soorten koffie. Klanten hoeven niet bang te zijn dat er geen vette hap verkrijgbaar is. Het frikandelbroodje zit bijvoorbeeld gewoon in het assortiment. De supermarkt zal te vinden zijn op de begane grond van het Erasmusgebouw. Op de plek waar voorheen de Anners Academy zat. Zaterdag werd in boekhandel Dekker van der Vecht het boek P44 gepresenteerd. Het boek werd gemaakt door fotograaf Manon Bruininga en gaat over de verandering die Plein 44 heeft doorgemaakt sinds het bombardement in 1944. Onder meer de grasmat van Jacques Splinter en de bouw van het huidige appartementencomplex komen in het boek voorbij. Het boek werd onder grote belangstelling van het publiek uitgereikt aan wethouder Bert Veldhuis. Maandenlang werd er gebrainstormd, gelobbyd en gestemd. Maar vrijdagavond werden dan eindelijk de winnaars van het project Langs de Waal gepresenteerd. Wethouder Bert Veldhuis maakte in het Thermion in Lent bekend wie de juryprijs gewonnen had en wie het publiek als favoriet zag. De jury koos voor een uitkijkpunt in de vorm van een Romeins gezichtsveld van maker Andreas Hertveld. Het publiek koos voor strandpaviljoen De Inlaat van Macrohek. Dinsdagmorgen opent Jan Linders in Lent de deuren van de nieuwe tijdelijke winkel. Tijdens oudejaarsnacht legde een uitslaande brand het winkelpand in de as. Nadat de klanten eerst met een pendelbus van en naar een filiaal in Wiegen waren gebracht, komt daar nu dus een einde aan en is de nieuwe tijdelijke winkel een feit.